Hallo iedereen, ik ben net een nieuw kanaal begonnen, zoals jullie zien. Mijn kanaal heet I'm Yoki. Als je dit filmpje ziet, subscribe meteen ook even. En like en comment op al mijn video's. Dit is mijn eerste live commentary die ik ga doen. Ik ben er net achter gekomen wat ik moest doen om dit te kunnen, om te kunnen live commentaten. In de eerste live commentary ga ik denk ik gewoon een lekker free-for-all potje spelen. Ik ga quickscope tot de 29 en dan de laatste trickshotten. Dit zullen mijn quickscope loss worden voor als jullie benieuwd zijn. En ja, ik ben net gefastidieerd, want ik had dingen nodig. Oh, wacht, even deze mensen. Dus ik had unlock tokens nodig. Dus ik ben weer gefastidieerd, zoals je ziet. Ik ben level 20. YouTube, I'm Yoki. Waar jullie nu waarschijnlijk ook naar kijken. En ja, ik ga dus. Ik heb gewoon even snel wat klassen aangemaakt die wel grappig zijn om te gebruiken. Ja, en dan gaan we lekker quickscopen en de laatste trickshot. Ik hoop dat het lukt. En als jullie nog leuke ideeën hebben om bijvoorbeeld te doen een serie of zo, zeg het maar gewoon en ik doe het gewoon, want ik vind het erg leuk. Oh ja, dat zal het onderwerp worden voor vandaag. Ik speel al Call of Duty sinds begin Black Ops 1. Toen had ik een PS3. En speelde gewoon met vrienden en zo. En ik was nog niet zo goed. Maar toen zag ik op YouTube filmpjes zoals quickscope montages en zo. Toen dacht ik, oh, dat lijkt me wel vet. Ik ga het ook oefenen en proberen. Dus ik ben eigenlijk begonnen als een quickscoper. Een trickshotter. En ja... Nu quickscope ik dus best wel veel en trickshot, maar ik was ook een periode gestopt omdat ik competitive leuker vond worden. Juist, oké. Ja, dus ik was gestopt en ik heb veel League Play gespeeld, maar nu ben ik weer begonnen met snipen en quickscope. Ja, niet letten op dat double tap, want dat ben ik een beetje verslaafd aan, want ik doe dat echt heel veel. Waar zit je? Wacht. What the fuck, van waar word ik beschoten? Of vanaf daar. Oh, hij is al dood. Maar ja, ik was dus een competitive speler. Ik was master. Ik ben ook best hoog, laag. Want in master moet je bijvoorbeeld laag eindigen. Hoe lager, hoe beter. Dus ik was best laag geëindigd, maar omdat het niet op, het sloeg het niet op, Call of Duty, pas sinds 2015 weer. En ik speelde het eind 2014, dus dat was wel jammer. Maar ik was best laag master prestige. Ik bedoel master prestige, nee. Gewoon master. Oh. En ik kan dus ook gewoon competitive spelen als jullie dit willen zien van mij. Maar ja, nu ga ik gewoon lekker een beetje quickscopen. Oh, dat was een zieke turn on. Jij moet je schamen. Ga maar deze video niet kijken. Maar ja, we gaan... Oh, even iedereen mute voor als er iemand er doorheen gaat gillen. Dit is dus mijn eerste live commentary. Oh, fuck. Ik sta dus nu achter. Oké, fuck. Ik hoop dat ik bij trickshotten kom. En anders is het best wel... kut. Wat faal ik. Jezus. Oké. Elf. Ik moet even meer snelheid. Oké, hij zit top red. Fuck. Hitmark. Nee, alsjeblieft niet. Fuck. Jezus. Oké. Nou, dan gaan we verder. En 1. En de bam. En dan een zieke polet. Oh nee, dan niet. Ah, ik dacht misschien feed, maar nou ja, hij was al gesplit. Dus jammer. Fuck. Hij komt via tank. Ja, dat dacht ik. Fuck. Fuck, jij bent van mij. Lekker. Oh, ik sprong over omheen. Ziek. Oké. Ja. Lekker spawn. Call of Duty. Dankjewel. Fuck. Ah, die chillgames is wel goed. Shout out naar chillgames. Oh.
Fuck, dat heb ik zo vaak. Ja, daar moeten jullie echt eens op gaan letten. Als jullie meer naar mij willen kijken, als jullie dit leuk vinden, moeten jullie echt zien hoe vaak ik word gekild in mijn rug als ik bezig ben met iemand anders. Fuck. Oh. Wat was hij aan het doen? Oh, Pip Roos. Oh, hij gaat me sowieso span treffen nu. Oh nee, hij merkt het niet. Daar ben je. Nee. Dan gaan we jou zoeken. Jammer, jongen. Ik hoop dat ik meteen gewoon de eerste live commentary voor jullie in Trickshot kan hitten. Dat gaat natuurlijk wel erg... Waar is hij nou? Erg lastig worden. En ik ben ook nog niet... Dit is natuurlijk mijn eerste live commentary, dus ik kan niet meteen volop alles praten. Ik heb soms even wat stille momentjes, maar ik hoop dat jullie daarmee kunnen leven. Ja. En nu gaan we gewoon even snel nog 8 kills, als ik, ja, 8 kills maken. 7, 6, ah fuck, misschien, nee, was het niet echt een feedkans. Als jullie deze video vandaag nog zien, er komt waarschijnlijk vandaag nog een nieuwe video online. Hoop, wat doe ik nou? Ja, en... over een leftover die ik heb gegeten op MW2. Oh ja, ik speel de Call of Duty's MW2. Ja, MW3 speel ik niet echt meer, maar ik kan het wel voor jullie uploaden. Ik vind het een erg leuke game om te snipen en gewoon ook voor mobs gaan als jullie dat misschien willen zien. Maar, laten we eerst even focussen op Black Ops 2. Fuck, oké, dat deed niet nice. Shoutout. Had ik al gedaan, fuck. Kom hier. Hij lags, zeg. Fuck, nou. Hoe dan? Hoe kan dat? Dit is zo'n zieke window shot, hè. Dan moet je hier met zo'n ziek... Oh. Fuck, ik had dat niet moeten doen. Ik moet gewoon voor de voorsprong. Fuck. Hopelijk gaan zij trickshotten. Anders zou dat best wel fucked up zijn. Oh, hij wou de final kill maken op mij. Fuck, ja. Oké. Helaas geen trickshot, nog niet eens een kans kunnen hebben. Maar ja, ik kan ook voor jullie tryharden natuurlijk, tot last. En dan daarmee dus 29 kills maken en dan trickshotten. Maar jullie kunnen allemaal bepalen wat ik doe, welke klas ik gebruik, welke game mode, welke game, zeg maar. En ik doe het voor jullie. Dit was dus mijn eerste live commentary. Hoop dat jullie ervan genoten hebben. Subscribe en like als je dat nog niet gedaan had. En tot de volgende keer. Later.